Celstraffen tot 5 jaar voor de betrokkenen van de griepsoverval. Maar daarmee heeft het festival nog geen euro terug. Nou ja, het is gebleken dat de kans dat we daar ook nog een euro van terugzien zo goed als niet heel te beschouwen is. En verder in deze uitzending. Besmettingen in verpleeghuizen lopen op. En deze visser blijft voor altijd aan de wal. Goedenavond. Wie nou precies wat heeft gedaan is tijdens de rechtszaak niet duidelijk geworden. Maar dat de mannen die vandaag terecht stonden deel uitmaakten van de groep van 7 overvallers die de dagopbrengst van het muziekfestival Grieps hebben buitgemaakt, dat staat volgens de rechtbank vast. En dus moeten ze 4,5 tot 5 jaar de cel in. De rechtbank kan niet precies vaststellen wat de rol is geweest van elk van de 7 daders. Zo is onduidelijk welke van de daders nu in die woning zijn geweest. Wel is voor de rechtbank duidelijk dat de 7 daders samen een plan hebben gemaakt, samen hebben gewerkt aan de voorbereiding en de uitvoering van het misdrijf en samen ook de buit hebben gedeeld. Dat maakt dat zij ook samen verantwoordelijk zijn voor dit misdrijf als medeplegers. Verslaggever Niels Schuurbiers heeft de zaak voor ons gevolgd en is nog bij de rechtbank in Middelburg. Niels, waarom heeft de rechtbank deze straffen opgelegd? De rechtbank ziet voldoende bewijs in gevonden DNA-materiaal, belgegevens van de veroordeelden en getuigenverklaringen. En daarnaast zijn de hoge uitgaven die sommige van de veroordeelden deden na de overval volgens de rechtbank niet te verklaren met hun normale inkomsten. Dus is de rechtbank ervan overtuigd dat deze groep de overval heeft gepleegd. Naast de celstraffen moeten de veroordeelden ook een schadevergoeding betalen. Wat is daarover besloten? De mannen die vandaag zijn veroordeeld moeten de vrouw die is overvallen toen bij de overval in Grijpskerken 2000 euro schadevergoeding betalen. En daarnaast moeten ze Stichting Grieps ruim 360.000 euro betalen. Goed nieuws zou je zeggen dus voor Stichting Grieps dat het gestolen geld, en dan hebben we het over een geschat bedrag, want het was niet vast te stellen welk bedrag nou precies is weggenomen, maar dat bedrag moet worden terugbetaald. Nou, zo ziet Griepsorganisator Hugo Kramer het niet. Hij heeft namelijk het vermoeden dat er geen euro terug zal komen van het gestolen bedrag. Het hele gebeuren is natuurlijk geen overwinning, alleen dat geld is wel een dingetje. Wij moeten er alles aan doen, naar leven, om het voor elkaar te krijgen, helemaal. En een ander die leeft erna om zo te leven en die hoeft helemaal niks. En ja, dat bij elkaar, dat geeft natuurlijk een enorm onrecht. Niels, tot slot, de overval is 2,5 jaar geleden. En ook na deze veroordeling is de zaak nog steeds niet afgelopen. Hoe zit dat? Dat klopt. Er zijn nog 2 verdachten die nog voor de rechtbank in Middelburg moeten verschijnen. Die zaak die komt later voor. En de partijen in dit proces, zowel het Openbaar Ministerie als de verdediging, hebben nu 2 weken de tijd om in hoger beroep te gaan. Als je dan bedenkt dat de verdediging allemaal vroeg om vrijspraak en er nu jarenlange celstraffen zijn opgelegd, dan acht ik de kans heel erg groot dat dat hoger beroep er komt. En dan gaat het Hof in Den Bosch opnieuw naar de zaak kijken. De 5 mannen die vandaag zijn veroordeeld moeten in ieder geval wel nu terug de cel in. Of dat hoger beroep er nou komt of niet. Verslaggever Niels Schuurbiers bij de rechtbank. Dankjewel. In de Zeeuwse verpleeghuizen zijn afgelopen week weer meer dan 100 bewoners besmet geraakt. Soms gaat het om een enkele besmetting per locatie, maar op andere plaatsen zijn grotere uitbraken. Ook zorgmedewerkers testen weer vaker positief en moeten dan in quarantaine. Met als gevolg dat er extra druk op de roosters ontstaat. Niet alleen in de verpleeghuizen, maar ook in de thuiszorg. Het aantal coronabesmettingen van vandaag is voor het eerst boven de 800 uitgekomen. 816 om precies te zijn. 3 Zeeuwen zijn opgenomen in het ziekenhuis. Een inwoner van Tolen is overleden aan de gevolgen van corona. Hulpdiensten zijn vanochtend uitgerukt om een persoon te redden die bij de Oosterscheldekering in het water lag. De bemanning van de KNRM-boot heeft de drenkeling uit het water gehaald. Het slachtoffer is met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Hoe de persoon in het water terecht is gekomen is niet duidelijk. Tegen een 57-jarige inwoner van Oud-Vossemeer is ruim 2,5 jaar cel geëist. De man heeft een schuur verhuurd waarin een cocaïnewasserij bleek te zitten. Behalve de celstraf is ook een boete van 20.000 euro geëist.
Zelf zegt de man dat hij niets wist van wat er in zijn schuur gaande was, maar justitie betwijfelt dat. Vanaf morgen mogen er weer helikopters landen en opstijgen bij vliegveld Midden-Zeeland in Arnhemuiden. Eerder deze week was de limiet van 800 helikoptervluchten voor dit jaar bereikt en was de nieuwe vergunning nog steeds niet gepubliceerd door de provincie. Dat is nu alsnog gebeurd, waardoor er weer gevlogen mag worden. Vanaf Midden-Zeeland vertrekken onder meer helikopters voor het onderhoud aan de windmolenparken op zee. Geen APK-keuring voor je auto, maar voor je bedrijf. Het is een ludieke actie van Docwise om bedrijven te helpen toekomstbestendig te worden in deze moeilijke periode. Alle ondernemers zijn welkom. Van acute nood tot aan een heel programma van 10 weken. We kunnen het allebei aan. In allerlei configuraties en mixen kunnen we het aan. Dus ook als het helemaal verkeerd zou gaan met lockdowns en langere lockdowns, dan kunnen we nog steeds ondernemers goed helpen. In ongeveer een half uurtje wordt een plan besproken en vervolgens is het dan aan de ondernemer of die verder wil met het traject. Ja, ik sta open voor wat zo'n programma te bieden heeft. Ik zou daar inderdaad wel mee aan de slag willen gaan, ja zeker. Om support te ontvangen, gewoon een praatje te maken en wat ondersteuning te krijgen denk ik in het algemeen. Ondernemers kunnen zich gratis aanmelden voor het SOS-programma dat volgende week van start gaat. En straks in deze uitzending, wie moet er opdraaien voor het veilig maken van balkons die op instorten staan? Maar eerst, het roer helemaal omgooien. Dat deed Jaap Klein dit jaar. 37 jaar was hij visser, maar dit jaar besloot hij aan de wal te gaan. En nu runt hij een hotel in Schoondijken. Ik wilde eerst eigenlijk helemaal geen visser worden. Maar ja, mijn vader had een eigen bedrijf. En, op een gegeven moment dan ging dat toch wel trekken natuurlijk. Je ging als jongetje mee en ja, van het een kwam het ander. Na 37 jaar op zee werd het tijd voor iets anders. En dat werd dit, een hotel in Schoondijken. De bedoeling was eerst bij de breakfast en ja, dat ik gewoon nog een paar jaar bleef vissen. En mijn vrouw die zegt, lijkt dit niks. Ik eerst, je bent toch niet helemaal gek geworden, maar 15 kamers, dat is toch veel natuurlijk. Maar ja, van het een kwam het andere, we zijn wezen kijken en beviel ons en ja, dat werd het. En toen raakte alles in een stroomversnelling. Ja, we zijn vrijdags wezen kijken, zondags nog een keertje. En ja, toen hebben we al beslist dat we deden. 's maandags hebben we het al gekocht, dus ja, het ging heel snel. 's morgens hadden we wezen tekenen en 's middags kwamen de eerste gasten, dus dat ging heel snel. Goedemiddag. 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 Wij gaan gereserveerd voor 2 nachten. Ja. Volgens Jaap was het openen van een hotel voor hem geen droom. Maar zijn omgeving dacht er anders over. Maar we hadden wel een vriend bij ons in Pauwdorp en die zei tegen Commie, mevrouw, van nou, na 20 jaar heb je eigenlijk je dromen waargemaakt. Maar zo hebben wij er eigenlijk niet bij stilgestaan. Maar schijnbaar hebben we toch altijd wel zoiets in ons achterhoofd gehad om te beginnen of zo. Een hotel runnen is natuurlijk hard werken, maar voor Jaap geeft het ook een hoop rust. En ja, dat je een ander en fijner leven hebt voor je eigen, maar ook samen met je gezin. Dat is eigenlijk ook wel een beetje de insteek. Je bent 37 jaar van huis geweest, heel de week. Van zondagsavonds tot vrijdags. Dus ja, ik denk niet dat ik het echt ga missen. Want de keuze was wel overwogen. Het is niet een bevlieging dat ik gestopt ben. Maar ja, kijk, het was wel een vrij leven. Dat is wel iets, denk ik, daar zul je misschien af en toe nog wel even aan terugdenken. Al een jaar worden alle 176 balkons van 4 flats in Middelburg met palen ondersteund, omdat ze niet veilig zijn. Wooncorporatie Woongoed heeft nu een plan opgesteld om de balkons te renoveren. Bij de huurappartementen wordt dat betaald door de corporatie, maar de eigenaren van een koopflat moeten een deel zelf gaan betalen. En daar zijn ze het niet mee eens. In alle haast werden in november 2020 al deze 176 balkons ondersteund omdat ze niet veilig genoeg waren. Woningcorporatie Woongoed heeft een jaar nodig gehad om tot een plan van aanpak te komen voor de renovatie. De kostenverdeling van die renovatie valt niet bij iedereen goed. Ik had gehoopt dat er een hele mooie oplossing zou komen.
Maar nou ja, dat blijkt dus niet het geval te zijn nu. De renovatie gaat volgens Woongoed €786.000 kosten. Omdat de gebouwen van de wooncorporatie zijn en 52 van de 88 appartementen verhuurd worden, nemen zij het grootste gedeelte voor de rekening. Wouter Gillissen kocht zijn appartement 10 maanden voordat duidelijk werd dat de balkons onveilig zijn. Van hem en de andere kopers wordt nu verwacht dat ze eenmalig €1.500 bijdragen. Het is veel geld, het is heel veel geld. En ik denk niet dat iedereen dat zomaar kan bijdragen. En ook Thijs Malkorps vindt het niet terecht dat Woongoed een deel van de reparaties op de kopers afwendt. En ik verwacht wel dat daar nog wat kritische vragen over komen. En ik ga dat zelf uiteraard ook voorbereiden om daar wel eens even mijn zegje over te kunnen doen. De flats in de Nassaulaan vallen gedeeltelijk in een risicogroep van gebouwen die tussen 1945 en 1975 gebouwd zijn. Nadat 10 jaar geleden een galerij van een flat in Leeuwarden instortte, werden controles verplicht voor flatgebouwen. Woongoed deed in 2017 een papieren inspectie op basis van tekeningen. Er was onvoldoende aanleiding op basis van die theoretische onderzoeken van de Nassaulaan om nader onderzoek te doen. Dat die aanleiding er eigenlijk wel was, bleek dus 3 jaar later. Betonrot, beschadigingen en scheuren bleken dermate erg dat alle balkons gerenoveerd moesten worden. De eigenaren van de koopappartementen vinden dat Woongoed te laat fatsoenlijk onderzoek heeft gedaan. Nou, ik denk niet dat je de staat van een balkon kan zien op papier. Ik weet natuurlijk niet hoe dat onderzoek in zijn werk is gegaan. Er zal uiteraard een professioneel bedrijf voor ingeschakeld zijn. Maar ik denk dat als je hier op de balkonnen bent gaan komen kijken, dat je dingen wel aan het licht komen, dermate scheuren of inderdaad betonmoeheid, wat er speelt. Met mijn aankoop ook nog erbij moet ik dus nu wel €1.500 gaan betalen, terwijl dus eigenlijk vanaf 2017 al gewonnen had kunnen worden. Woongoed gaf in februari al aan dat de eigenaren van de appartementen er niet op hoefden te rekenen dat de wooncorporatie voor alle kosten op zou draaien. Op het moment dat wij naar eer en geweten gehandeld hebben en er valt ons niets te verwijten, lijkt mij dat niet terecht. Navraag leert dat eigenaren die dit jaar een appartement hebben gekocht wel op de lijst staan waar de eigen bijdrage wordt voorgesteld, maar blijkbaar afspraken hebben dat ze dit niet hoeven te betalen. Dan denk ik eigenlijk geven ze achteraf misschien dus wel hun schuld toe. Alleen moest het in het koopcontract worden gezet. Maar als ik het niet weet in 2019, kan ik het ook moeilijk in een koopcontract op laten nemen. In mijn optiek is dat voor de kopers die in ieder geval sinds 2017 en jonger het huis hebben gekocht, dat niet eerlijk is. Maandag 29 november komt de renovatie aan bod tijdens de vergadering van de Vereniging van Eigenaren. Woongoed heeft in die vereniging een ruime meerderheid aan stemmen. Of zij die meerderheid gaan gebruiken om beslissingen door te drukken, was een van de vragen die we hen wilden stellen. Maar Woongoed onthoudt zich van commentaar tot na de vergadering. Het was een grijze dag met heel weinig opklaringen. En aan zee was het nog fris ook bij een matige zuidenwind. Morgenochtend passeert een front met regen of motregen. Daarna zijn er opklaringen, maar in de loop van de middag en morgenavond zijn er dan weer buien. En heeft u het al gezien bij de zaterdag, het kleine sneeuwvlokje? Ja, waarschijnlijk is het natte sneeuw overigens, helaas. Maar goed, tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd online. En ik wens u voor nu nog een hele fijne woensdagavond.